Ik ben vanmorgen 6 uur hier al. Ja. Kom je al dwaande? Ja. Ik ben wel uit met eten, hoor. Weet je ook in tijden? Je weet het, de hele dag. Dat heb ik alle maken. Waarom? Ja, dat is een hobby. En als je een hobby hebt, dan fijn nog toch, want dan piel je terug. Hè? Dan heb ik nog een mooi partijtje. Hier heb ik de melkbussen. Vroeger zit er melk in en nu kriestekjes erop. En dan breng ik dat bij alle soorten mensen. En als ze net thuis beginnen, dan deed ik niks. Dan zet ik het er wel deel. Dan vind je het wel. Verrassing, hè? Ja, goedemorgen. Goedemorgen. Zo. Krijg je er in je van die? Ja, Nou, geweldig. nou, Hartstikke bedankt. ja. Al die kleren. Ja, hartstikke mooi. Maar nou heeft de visite mooi? Ja. Nou, dat is geweldig. Ja. Nou, als ze me dat geeft, dan wil ik net bij. Nee, dat is ik zelf, maar dat Nou, mag ik net. nee. Nee, dat mag ik net. Nee. Is dit de eerste? Nou, ik heb meer. Oh, hij heeft weer mooi worden. Je weet. Schitterend. En toen maak ik er weer wat lampjes zien. Ik door de jongen of Nou, de media ja. even een lampje zien en dan Nou. weer op dat kleed. Hartstikke mooi. Ja, nou, hartstikke Ja, bedankt. weet. En Tje, hoe is het mooi? maar de zaken? Ja, Nou, die ik ben lekker warm. mooi. Tje, Ja, nee, maar, neem maar de hest mooi van meneer. mooi, dat wil ik wel Tje, zeggen. ja, maar we doen voor al je wat. Ja, nou daarom. Nou. Dan gaat het mooi heen. Bij Passelkovel. Ja, tuurlijk, tuurlijk. Helemaal alweer. Ja. Nou, neem je nou mee van de dans, ja? Ja. Ja, kom ik altijd een koffie waar uit de maas. Ja, leuk, hè? Dat is een hele sociale vrouw. Die heb ik voor elke keer altijd. Dat kist als zien, dan hing het al wat onder door. Is dat ik van jou? Dat is ik van mij. Nou, goedemorgen. Ah, Ruud, van de Nou, buurt. ik dacht ze maar mijn aardigheidje, hè? Nou, dat is prachtig, joh. Nou, Ja, fijn, dank u wel. dan Ja, dit Wil je- is de weldoener van het dorp. Tja? Ja? Ja, zeker deze. Ik heb je alle mensen losast. Gebrekkigen en, nou ja, vrouwen die het alleen nog binnen, mannen die het alleen nog binnen. Ja, nou, zo heb je dat. Ja, deze man is onbetaalbaar. Net alleen nog hier in het dorp, maar omtrent heel Friesland. Nou, Ruud, nou vangen. toen was tegen bedankt. Ja, graag in. Ja, En kom wel nog eens. dat hoop ik al. Ja. Goeie. Hoi. Wat Willen ben- jullie dat op een film gaan zetten of zo? Dat wij een auto aandrukken? Dat is niet grappig. Maar wat is er los met de auto? De stadmotor doet het niet meer. Aha. Dus dan moeten wij wat bedenken. Dus we denken, nou aanduwen en dan doet hij het zo wel. Maar ja, dan hebben we wat meer manpower nodig. Aha. Nou, hoe wil je dit doen dan? Want ik weet niet hoe je dat staat. Weet jij wel hoe dat werkt? Wat wil je? Nou, we willen hem aanduwen. En dan als hij een beetje gang heeft, moet je hem in z'n twee zetten en de koppeling loslaten.
En dan een beetje gas geven als hij een beetje begint te starten. En dan moet hij doen als het goed is. Oké. Ja, ik wil het wel proberen. Ja, of hij moet erin gaan zitten. Ja, dan duwen wij. Ja? Ja. Want anders dan lopen jullie erop en dan sta ik er wat te klooien. Hij moet wel van de hand hebben, anders zit hij in de versnelling. Ja. Dat is jammer. Ja. Als jullie even helpen, dan lukt het misschien wel. Ja? Ja. Ja. Is dat niet? Zo moet lukken. En nou? Ja. Nou, dan moeten we de garage even bellen. Dat hij even kan ophalen. En dan op een fiets. Nou, Met de bus. dan lekker thuis zitten. Wachten tot hij gemaakt is. Some nights I stay up, cashing in my bad luck. Some nights I call it a draw. Some nights I wish that my lips could build a castle. Some nights I wish they just fall off. But I still wake up, I still see your ghost. Oh Lord, I'm still not sure what I stand for. Oh, what do I stand for? What do I stand for? Ik fiets rooien. Dan met een medaille. Kijk eens even. Nou.